Waar gaan nou zo al de gesprekken over, hier aan tafel? Vooral over de modder momenteel. De modder. Ja. Maar Ze die zijn nu nog vrij zuiver, maar ze komen allemaal uit bed. Dus dadelijk kennen ze zich wel lekker. Oké, eerst even rustig wakker worden. Ja, even wakker worden, even de boekgod vullen. Ja. En dan kunnen we weer aan de slag. En ze hebben allemaal een oud rompertje aan. Ja, allemaal oudkleien. En wie komen we nou bij de modder? Claudia? Ah, wacht. Dit zien de voorportalen van de hel. Dit gasten die oorlogskleuren al opgedaan. Kinderen hebben een beetje schmink. Dit is ieder jaar. Ieder jaar, ja. En vandaag is Nationale Modderdag, maar verder gewoon de hele week, zodat alle kinderen... Je doet het de hele week. Ja, we zijn al de ganse week bezig. Oh, je ziet niet van half werk. Nee. Goed of niet goed, hè? Nou zien wij dus eigenlijk niet van het moddergoeien in dit programma. We houden het altijd netjes en respectvol, maar Ja, dat doen ze ook. ja, Maar, toen ze dat de vorige keer zei van we hebben een modderdag, komt ze ook. Ik heb het serieus, ik heb toen direct in de agenda gezet. een aanbod dat niet wil staan Ik kreeg nog wel even een remindertje van dich, hè? Jazeker. Zo van, komt ze nog? Zeker. Soms moet dat hebben. Dus, Je moet er ook in gaan, heb ik begrepen. nou, ik wil dat niet, maar volgens mij verwacht je dat wel van mij. Ja, eigenlijk wel, hè. Maar ook een beetje sensatie zitten op de televisie, ja. Hey, nog even voor de duidelijkheid. Het is nou 's middags. Ja. Dus wat voor categorieën kindjes heeft ze nou hier? Van 0 tot 12 noemen. Dus buitenschoolse opvang? Buitenschoolse opvang, die zijn ook hier. Ja, Oké. die hebben vanuit school. Oké, en vertel nog jullie even in het kort wat je doet. We hebben hier agrarische kinderopvang van 0 tot 12 jaar. Dagopvang 0 tot 4 en BSO. Oké. Ja. Agrarische Op de kinderopvang. boerderij. Ja, dus veel boete. Oké. Ja, Modderweek past er natuurlijk heel goed bij. En ze zien hier de biertjes, ze ruiken de biertjes. Ja, die stond daar in de stal, dus Wat voor biertjes heb je al? koeien, melkkoeien Ja, en en dan, kalfjes. oké, dus ze mogen ook wel eens helpen met melken. Ja, dat is meestal 6 uur 's morgens, 6 uur 's avonds. Oh ja. Dan veel boete de openingstijden. Oké. Helaas. Maar ze kennen ze wel. Ze kennen ze wel zien, ze kennen de koeien voeren, de kalfjes aaien. Zien als een kalfje geboren wordt. Als ze geluk Ja, hebben. want dat kan ieder moment van de Ja. dag zien, hè? Ja, en het hele jaar door. Oké. Dus. Ga je mij voor de morele Kom, steun? zeker. Buikschuiven kan ook. Ja. Ja, want dat Dat, zei... ja. Nou ja, Jo Smeets moet je vrijwillig... Oh, dat is prima. Ja. Houd ik de camera of de microfoon al vast. Jo, dan doen we dat wel even zonder geluid. Dat buikschuiven. Dus we hebben dit jaar een speciaal bad opgezet. Lekker een modderbad. Oh Heerlijk, hè? my god. Wat ziet geen in stel varkens? Ja. Met dik smile. Suze. Maar lekker zacht, hè? En een beetje warm. Lekker het drap. Ik zit er pas net in. Dus ik wilde Ja, ik zie bij jou nog de kleur van de broek, ja. Bij de andere nu? niet, hè? zit ik zo. Tot de knieën. Het schijnt ook heel goed voor de huid te zien. Ja, zeker. Dat denk ik ook altijd. Ja. Anderen betalen dan fortuin voor modderbaden en van dat soort dingen. Dus, En hier is het gewoon is het all-inclusive. ja, zeker. Al door met een polsbandje om. Dat is de all-inclusive modder. Wat goed! Jongen, doe rustig. Hier is het gewoon cool om een modderfiguur te slaan. Ja, zeker. Zat ik tegen Daniel? Ehm Emma. Vindt ze het wel goed als ik mijn schoon Dat doe zou, dan? dat zou ik ook persoonlijk doen. Ja, komt ze er ook in? Ja, vindt ze het goed? Hey, vind jij het goed als ik mijn sneakertjes zo doe? Ja, dat hebben ze jou graag. Ja, oké. Ja. Dat liet me verstandig. Oh my god. Kom je nog gaan? Ga liggen. Haal een paai. Nou, ik probeer de zak ook nog even te redden. Ja. Is dat niks voor onderweg daar zo gaat? Eh, Ja, we waren aan het denken, we volgend jaar gewoon oude zoutgoed te nuttigen. En dan
Ja! Hey, vindt jij dat ook een goed idee als papa en mama ook... Nationale modderopdag. Bij het buurtje. Etienne, waar is de ingang? Dan kun je laat over het bankje klimmen en eroverheen. Ja, maak je lekker. Ah, zo. Oh ja, wie handig kan het zien, hè? Ja, dat is wel Uitdaging. een uitdaging. En Sorry, ik een, kan even aan de kant. Zo! Nou! Lekker? Ja, gezellig. Wat ze dit met maakt, zie je. Gaat het voor dich of voor mij nou? Allebei. Kom, ga staan naast Daniel staan. Hey, Daniel, dat is Daniel. Daniel is net gaan zitten. Daniel, Ja. zal ik naast jou komen zitten? Ja? Ben je niet zo alleen en ik ook niet. Succes. Ja. Wat is daar? Wat gaan zitten? Ja, ik kan ook blijven staan. Nee, zitten. Nee, zitten is helemaal aan schouw. Oké. Emma gaat dadelijk een sneeuwengel maken. Ja, Emma gaat dadelijk een sneeuwengel maken. Maar dan een modderengel. Ja. De modderengel. Ja. Oké. Dat gaat ze helemaal als- mooi maken. Als ik nou gewoon zitten, duikt een van u dan even een modderengel voor. Ja, dat doet Ja? Emma wel. Ja, oké. Emma. Wat we nog rekenen we met dit zendertje of niet? Ik denk het niet. Hengels ze mij wel? Ja? Succes, Tomet, hè? Zo. Dit is puur modder. Ja, anders kreeg ik ruzie met de grote baas bij L1, want dan zegt hij van zendertje stuk. Dan slon ik pas echt een modderfiguur. Oké, wat is de gebroeksaanwijzing? Gewoon gaan zitten of tot 10 tellen? Gewoon gaan zitten. Zitten, meteen zitten. Oké. Niet aan denken, niet aan de kou denken. Gewoon zitten. Heb je hier extra kleding mee? Jawel. Ik heb een... Oh, nou is het bandje... Ja. Hey, zien er ook regels? Wat mag er niet? De mos niks in gezicht hebben. Strepen op mijn gezicht. Ja, anders niet. Of wil je dat doen? Ja, zeker. Wat een Oké. keer. Doe jij die kant, nu ik helemaal mee. Oké. Doe ik die kant. Ja, want anders als ik het misschien doe, dan ziet het niet goed. Heb je het met de spiegel gedaan? Nee, Emma heeft dat gedaan. Oh, Emma. Oké, de Emma best ik van de modderstrepen. Oké, dit is de andere kant, hè? Oké. Heb je nog iets? Oh ja. Hoppa. Is het nu af? Ja. Ja? Hé, maar jij bent nog helemaal niet... je bent nog helemaal niet zo. Zo, beter. Oh! Er zitten ook dingen in. Ja, er zit van alles in, Daniel. Kijk maar. Hier. Een veter. En modder gooien mag natuurlijk niet, hè? Jawel. Echt waar? Alleen maar op Emma. Altijd maar. Zo. Zo. Dat hoort erbij, ja. Dat niet doen. Ja. Even niet meer. Aan de bocht. En op die juf? Ja! En vooruit. Ja! Nee! Oh nee! Of op een jam? Oh ja! Oei, oei, oei. Heerlijk, heerlijk. Ik ga je terugpakken hoor. Nou, weer mijn kwijt. Oh! Lekker hè? Zo gaan we beginnen dan. Nou, Pak ik de schep. oei, oei, oei. En Nou. ik heb een kwast.
Ja, Julie. Kijk nou. Oh ja, dat zijn de schöne meer. Ja. Ja. Wauw! Mooie kunstwerk. Kijk eens. Helemaal onder. Zo. Ik, jongens, En wat ze nog kreeg, nog een moederdiploma. Ja. Dat hebben ze wel verdiend. serieus? Ja, serieus. Oh, mag ik dan met ook allemaal en mijn motordiploma op de foto? Ja, zeker. Wordt dat. Ik vind een fotomoment aankomen. Oké joh? Ja, dat wil ik niet. Ja, dat is goed. Praktisch.